is en het blijft voorlopig jestig waar. Maar dat ziet er natuurlijk een keer aan te komen. Het kan net aan de mooie crisis simmen blijven. Aan de andere kant word ik nog wel de betere periode. Maar de de nacht en van de morgen petit, pittige buien. En de loft zegt bij mij dan ik poer min uit van de morgen. Maar daarna kwam de opklarings, daarna ik wat meer droge perioden en nog een aantal buien die omgangen. Wel, Joen, ik heb een aantal buien, koortsbuien. Vannacht misschien ik nog wel. Soms met tonger, maar aan de andere kant vannacht knapt het ik sta er gewoon op. Meer opklarings en meer droge perioden. De temperaturen zullen vannacht liggen tussen de 11 en de 13 graden. En de wind noord-eerst, noordwest en die is krachtig, die wordt krachtig in het kust- en watergebied. En dan op de morgen. Morgen wordt een dag met buien, pittige buien, ik maar kans op tonger, maar de zinnen windstarig gewoon terrein, het meer droge waar in de midden en dan ik het meest zinneschien waar. Nou ja, de zinnen komt er dan aardig bij. De temperaturen liggen morgen om er bij de 17 graden heen, een koele dag voor de tijd van het hier. Vierders de wind noord-noordwest en die is matig ontkrachtig, de krachtige wind natuurlijk in het kust- en watergebied. Het wordt betere waar op Tongensje, het fruitjog. Tongensje, een buiken, maar ik redelijk wat zinnen. En staan 18 graden. Vreed, eerst zinnen, letterbewolking en een beetje rein, maar een temperatuur om en bij de 19 graden heen. Sneeuw, meest bewolkt, wat rein, lichte rein, flinke droge perioden en een temperatuur om en bij de 18 graden heen. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het jestwaar zien.